Bij een ongeluk op de Ripenderlene tussen Wiedmassum en Burgwerd binnen vredenacht twee mensen verwoenen rekken. Ze rekken met de auto van de dijk en bedaren op een kop in de sleet. De brandwacht had ze uit de auto hellen. Ik een traumahelikopter waard oproepen. Beide slachtoffers binnen maar de ambulance en het ziekenhuis bracht.